Welkom bij deel 2 van het kralenbord. Ik ben heel benieuwd wat je ervan vond, het eerste deel. Vond je het leuk? Geef het eerste deel alsjeblieft een duimpje. Vind je deze ook leuk? Geef dan ook een duimpje. We zijn het eerste gedeelte gestopt met het vastrijgen van de turquoise bandjes aan de stof. Die gaan we nu vastnaaien met de naaimachine. Maar ik maak eerst altijd even een proefje om te kijken hoe de steekgrootte uitvalt op de stof. Of die niet te klein of te groot is. Kijk, hier heb ik even zo'n proefje gemaakt van een restje stof. Nou, ik vind deze steekgrootte er mooi uitzien. Het trekt niet, het is niet te klein, het is niet te groot. Eigenlijk precies goed. En weer dat duimpje, moet nog even oefenen. Nu ik de juiste steekgrootte heb, ga ik de turquoise bandjes vastnaaien aan de stof. En dit is het resultaat als je één kant hebt vastgenaaid. Het ziet er netjes uit, ook als we het omslaan. Dan gaan we onszelf weer eventjes controleren met een lineaaltje voordat we de andere kant vastnaaien. Want je kan nu nog corrigeren. De andere kant, zoals jullie weten, hebben we die ook aan één kant vastgeregen. De onderkant van het bandje aan de stof. Om deze kant makkelijk vast te naaien gaan we het bandje even open strijken. Dat doen we met dit handige toeltje. Een houten rolletje. Ik zal de stof even anders neerleggen zodat jullie het ook beter kunnen zien. We gaan het met het houten rolletje het bandje helemaal open strijken. En dit is het resultaat als je het bandje hebt opengestreken. Uiteraard kan het ook met een gewone strijkijzer. Het ziet er netjes uit. Nu maakt het naaien een stuk makkelijker. Nog even een handigheidje. Met deze speld hou ik onder het naaien het bandje open, want dat wil nog wel eens dubbel klappen. En na het vastnaaien van het tweede bandje ziet het er zo uit. En voor de andere helft doe je hetzelfde. Voordat we verder gaan, gaan we de rijgdraad eruit halen. Tijdens het uithalen van de rijgdraad kom je ook wat draadjes tegen van de naaimachine. Die moeten natuurlijk ook nog even afgehecht worden. Ik knoop ze gewoon af. Je maakt een dubbele knoop en daarna knip je de uiteinden af. En zo ziet het eruit als de rijgdraad eruit is en alle losse draadjes netjes afgeknoopt. Het gaat de goede kant op. De volgende stap is het omstrijken van het bandje. Kijk eerst even met je vingers hoe je het bandje wil hebben. Dan weet je ook hoe je moet strijken. En zo ziet het eruit als het is omgestreken. Het begint al echt wat te worden. Nu de andere kant. Die hebben we natuurlijk net opengestreken met het houten rolletje. En nu gaan we het even met de vinger nog een keer doen
voordat we het strijkijzer erop zetten. Nu beide kanten zijn omgestreken, ga ik het even controleren op het schaaltje of het naar wens is. Inderdaad, dat bandje is goed opengestreken, kan aan één kant vastgeplakt worden en ook de bovenkant ziet er netjes uit. Je herhaalt het strijken van de bandjes voor de tweede strook stof. Nu leggen we het geheel opzij en gaan we ons eerst concentreren op de bodemplaat. Ik maak de bodem van paternoplaat. Die wordt gebruikt in het quilten om malletjes te maken. Ik maak nu ook een malletje voor de bodemplaat van mijn kralenbakje. Dit doe ik met een edding 8400 pen. Je legt het bakje op de paternoplaat en je neemt de omtrek over op de paternoplaat. We leggen de paternoplaat even aan de kant met de omtrek van de bodemplaat en gaan verder met het vastslijmen van de strookstof aan de zijkant van je kralenbakje. De strookstof die we aan de zijkant plakken heeft namelijk enige tijd nodig om te drogen. In de tussentijd kan je dan lekker verder met de bodemplaat. En dit is het resultaat. Het is nu weer een kwestie van wachten tot de lijm droog is. Gelukkig gaat het met een video vrij snel. Hier zie je het opgedroogde resultaat. Het voelt allemaal goed. Controleer het even. Is het naar mijn zin? Daarna herhaal je hetzelfde voor het tweede schaaltje. Kijk, dit is dan het resultaat als je het tweede schaaltje ook de strook stof op de zijkant hebt geplakt. Ik laat het even van dichtbij zien. Dat is nog een aandachtspuntje. Maar daar komen we later op. Nou, ik ben tevreden. De volgende stap is om de uiteinden van de strook stof die je aan de zijkant van je schaaltje hebt geplakt, netjes te laten aansluiten. Ik hou niet van rafelrandjes, dus ik vouw de uiteinden van de strook stof naar binnen weg. Dit is even een beetje pielen, want ik wil natuurlijk netjes. En voordat je de boel vastplakt, zorg ervoor dat je met je vingers de boel goed hebt omgevouwen. Vervolgens lijm je het netjes vast. Tijdens het lijmen kan het handig zijn om één uiteinde even met een speldje vast te zetten, zodat je je kan concentreren op één kant, zoals je hier ziet. En dit zou het resultaat moeten zijn. Het loopt netjes door, netjes omgevouwen, niks van te zien. En daarna plak je het andere uiteinde er netjes aansluitend aan vast. Kijk, dit is wat we willen zien. Het turquoise bandje loopt netjes door. De andere kant is een beetje twijfelachtig, maar misschien kunnen we het daar nog met een beetje pielen goed krijgen. Kijk, dit is het resultaat. Turquoise bandjes lopen redelijk door. Hetzelfde doe je voor de andere kant. Zie hier het resultaat. Als je het niet weet, lijkt de band gewoon door te lopen. En dat is wat we willen. En dit is alweer het einde van deel 2, hoe ik het kralenbord heb gemaakt. Ik hoop dat je hebt genoten. Vond je het leuk? Geef mij dan gerust een duimpje onder deze video. Hoe meer duimpjes, hoe makkelijker ik te vinden ben. Delen van deze video mag natuurlijk ook.
Bedankt voor het kijken en graag tot bij deel 3.